En daarmee hoopt hij natuurlijk. Gaan we zo even kijken naar Roy. Daar komt hij aan. Ja, en dit ziet er goed uit. Dit ziet er heel goed uit. En hoppakee! Keurige sprong Roy Velens. Ja, 11 meter. Ja, wat een afstand, hé. Goedemorgen. Ik zei het natuurlijk al, de kanonskogel, Roy Velens. Je kan niet anders verwachten dan dat hij ver gaat. Maar ja, zou die 11 meter... Nee, mis, Germ zijn vader heeft zelf nooit gefilmd en Germ wel. Dus ja, Germ weet gewoon beter hoe je de pols moet zetten. En dat weet Germ. En dan gaan we eens even kijken naar deze dame. En die gaat Lisse van de Knaaf weer voorbij de eigen afstand. Keurig hoor. En hoe makkelijk. Stond nog steeds niet stil. Nog niet in het topje. Het wordt vandaag een hele moeilijke kluif voor de andere dames. Oké, we doen het even live, jongens. Ik zet in en jij met mij dan. Oh ja, ik zet in en jullie doen mee.